Hoe was het om samen te werken met Z? Die mannen die zijn fantastisch. Die hadden een hele goede ding. Het gaat goed met je. Bieden en Daan. Zijn mazen, man. Ze zijn echt hele. Wil je ook bijna jullie dingen kapot? Ze zijn de echte Ozzy. Ja, ze zijn echt mazen, man. Echt vette muziek maken ze. Ja. Aardige gasten. En hoe is dat ontstaan? We kwamen ze tegen op Pukkelpop. Ja. Dat was trouwens een heel vet optreden. In België. Ja, dat was echt leuk. Vet festival zat. Toen zaten zij erachter te hangen, een beetje smerig te zijn. En baardjes toen kwamen ze naar ons optreden kijken daar. Dat was echt een heel goed optreden van ons. Ja. Toen kwamen we ze weer tegen op Lowlands, toen waren ze nog steeds aardig. Toen hadden zij een heel goed optreden. En toen hadden we zoiets van, ja. Dat moet bij elkaar, precies. Ja, en toen had ik het album gekocht en zo, en dan is echt goud master. Plus goud is nog meer goud. Precies. En wat is hetgene wat jullie zo leuk vinden aan hun muziek? Ken je het? Ja, ik heb ze toen ook geïnterviewd. Oké, okay, het klinkt gewoon dik en vet. Smoezelig gehaald, ja, precies. Maar zonder dat het Atari teenage wordt. Het is ook wordt. Sexy muziek. Ja, zeker. Sleazy, sexy. Ja, het is een beetje de orgelrock variant van de Amerikaanse sexy Bella House. Dat is het zeker. Dat. Dus. En wat vonden ze van jullie? Ook leuk. Ja. Hebben ze daar iets meer over gezegd? Ja, ze waren op tour in Amerika toen Whatskebak hier aan het ontploffen was in Nederland. Ze hebben het niet allemaal gevolgd. En toen hadden ze het album gehoord, Parels voor de Zwijnen. Dat vonden ze ook master. Dus. Ja. Maar nu zijn ze in Japan aan het toeren met Fatboy Slim. Het zijn kankerbazen. Helaas heeft die ze al weggekaapt, anders hadden wij het gedaan. Ja, precies. Nou, dat vind ik echt gewoon op het moment een van de vetste Nederlandse ex-man. Dat is echt master. Zeker.